start van een nieuw seizoen, Scoren voor Gezondheid, verliep dit jaar iets anders dan gepland. Door het winterweer was de kick-off niet in het Willem II-stadion, maar in een sporthal in de Racehof. Gisteren de hele dag aan het nieuwe draaiboek gewerkt. Alles moest ook aangepast worden en dat is lastig. Maar ja, we hebben het zo goed mogelijk proberen te doen en het gaat goed tot nu toe. Dus tevreden, nog wel. We hebben gezwommen en we hebben zumba gedaan. En nog gevoetbald. Ja, wat vond je nou van de zumba, de harde muziek? Ja, vind je dat leuk? Ja, dat was wel leuk, maar ook wel erg moeilijk, want alles ging heel snel. En Nicky, we zagen jou net bij een Zumba-les meedoen met de kinderen. Hoe was het? Nou, het was leuk. Altijd leuk om als kind te lachen. Het is altijd leuk om te zien. Wat vind je van het project Scoren voor Gezondheid? Nee, ik denk dat het heel belangrijk is voor de kinderen. En, ook ik zie voor ons, dus, als je ziet, kinderen zijn echt heel puur met de emoties. En als je ziet kinderen heel blij zijn, dan krijg je ook energie van hun. Nou, de kinderen waren eigenlijk heel enthousiast. Ik ben heel blij dat de kinderen gewoon goed meedoen, want anders is het voor mij natuurlijk ook niet zo leuk. Dus ze zijn heel enthousiast en volgens mij is het voor hun ook wel een beetje vermoeiend, zo'n half uurtje continu dansen. Het gaat heel vanzelf. Je bent gewoon lekker aan het dansen en terwijl je dat doet verbrand je eigenlijk je calorieën. Dus ik denk dat het daarom zo populair is. Ja, het is hartstikke goed denk ik voor die kinderen. Die vermaken zich prima en ik denk dat ze een hele leuke dag hebben. Ze zijn volgens mij een half uur lang volop in beweging en sommigen werden zelfs moe, dus dat is alleen maar goed. En jij, word jij nog moe? Ja, ik werd ook moe. Ik denk dat in het thema gezondheid beweging een heel belangrijk onderdeel is. Het is niet zo erg als je twee keer in de week frietjes eet. Als je daarbij drie of vier keer in de week gewoon lekker sport, dan kan er geen kwaad. Maar heel veel van deze kinderen die sporten niet of misschien één keer in de week. En dan tikt het natuurlijk wel aan. Het gaat er natuurlijk om dat ze in gaan zien. Dat ze ook moeten sporten, dat ze moeten bewegen, gezond moeten eten. Dat is denk ik het grote doel van het project.